Die hebben de eerste salto's maken vroeger. Geeske die begon natuurlijk op de gymnastiek en nou, ik ben dan kom daarna en ik ging al gauw mee met Geeske. En Johan en Epke, we zitten al binnen 4-4, dus we volgen elkaar snel op. En ja, op een gegeven moment kwam Epke erbij, maar voordat hij bij de gymnastiek kwam, toen koerde hij eigenlijk alles al, want we hebben hem alles al geleerd in de tuin. Dus, ja. Ik geloof graag dat hun dingen ding en dat ik het nijding. Maar het is ook zo dat mijn heid die ding ik wel eens ding ver en volgens mij toen wij dan het amper konden rennen. Als we dan in de stoel zitten zijn, dan gewoon wat zitten zijn. Nou, even zetten tegen de stoel het houdt, maar dan Sano en dan doen ze dat al je naai. Ja, en dat is leuk. Gewoon een wedstrijdje zijn, nou. Want dat die altijd was. En ik dan als baby de lans op de buik, nou. En dan ging ik erbij liggen en dan voeten en handen mee. Dat doen ze al je naai. En dat vond ik leuk. Ik ben de oudste, dus ik ben de eerste die op de gym ging. En toen gingen de jongens mij. Ja. Hoe wie dat om in zo'n turnfamilie op te groeien? Ja, leuk. We gingen met z'n allen trainen. Maar waarom ben zij er nou wel echt met trok in en donet? Nou, ik ben op mijn, ik geloof dat ik 14 weer ben ik nog een hut van. En toen kon ik het net turnen en toen ben ik gestopt. Maar ik wie net, die jongens die door gewoon volle meer. En ja, ik ben wat voorzichtiger. Dus ik zie het net zo aan de top als dat zij toen al zien. I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing. Ja, het is echt leuk om te zien. Voornamelijk de eerste jaren. De wist eigenlijk, Herre weet er nog aardig wat van. Maar ik weet er zelf eigenlijk niks meer van. En dan zoals het en dan Don herkent ze wat dingen. Maar ja, het is echt komisch. Het turnen bepaalde het ritme van het gezin. Want ja, dat wie bepalend. Nou, de weekend natuurlijk, schuilen dat ritme. Maar ik in de vakanties, wie ik zei. Ja, vrij hien ze eigenlijk nooit. Ik had ze dan per weekend net turnen. Dan hien ze vol een rooster maar om wat krachtoefeningen te doen. Toen ik ongeveer jochen uit Senior weer, toen gingen wij naar het buitenland voor wedstrijdjes of voor trainingstages. En dan gingen mijn ouders voor mij. En dan gingen we met de caravan daarheen. Dus dan hebben we daar een plakje voor de ouders en een tint in mij voor ons. De hele demonstratie opzetten met trainen, Gerard Speerstra en de metertrainers van de trampoline en van de famkes. En dan gingen we een paar campings in Nederland houden en een hele show aan. En ja, het laatste we spelen al een instrument, Epke, Johan en ik en Geeske ik. En toen gingen Epke, Johan en ik de openingstune. Die Blomke hier, die zit in de muziek, hier een tune maken. En die show begonnen we dan mijn openingstune, ja, dat is apart. Ja, wat heb je een ongelooflijk drukke jeugd gehad. Ja, zo viel het net, maar ze is het eigenlijk wel als waarom zoals dat we al hebben dienen inderdaad. Uiterst disciplineerde band. Nou, ze wisten waar ze mee bezig waren, dat zeker. En dat er wat gebeuren moet. Nou ja, het komt nooit aanwaaien. En ze hebben er voor werkt en dat dan het resultaat komt. En ik ben er sowieso altijd trots op geweest dat 3 jongens van één gezin die zitten dan in het Nederlandse team wat op een EK stiert. En dat 70% van de inbreng van dat team dat het uit één gezin komt. Nou, daar is nooit net zo de nadruk op, maar achteraf ja, dat wordt toch wel heel specifiek. Ja.